Schelden, intimidatie tot aan fysiek geweld aan toe. Zeeuwse zorgorganisaties waren er al langer klaar mee, maar nemen nu extra maatregelen om hun personeel te beschermen. Uitschelden, maar ook uitspraken als van ik weet niet waar je woont, maar daar kom ik wel achter. Vanzelfsprekend lijkt het wel, normaal vind ik het absoluut niet. En verder in deze uitzending. Extra geld om molens meer te laten draaien. En een nieuwe begraafplaats, maar niet voor iedereen. Goedenavond. Scheldpartijen, fysieke agressie en online bedreigingen. Personeel in de zorg in Zeeland krijgt steeds vaker te maken met agressieve patiënten of familieleden. In een poging de medewerkers daartegen te beschermen, nemen Zeeuwse zorgorganisaties in navolging van hun landelijke collega's nu ook maatregelen. Zo haalt ziekenhuis ADRZ de achternamen van de personeelspasjes. Ik weet soms ook niet waar het vandaan komt. We zijn er soms echt klaar mee. Tot hier en niet verder. Zorginstelling ADRZ in Goes is het zat en neemt een extra maatregel om het personeel beter te beschermen tegen bedreigingen. Achternamen blijven vanaf nu verborgen. Iets wat we eigenlijk al meer verpleegkundigen bewust doen door dat af te plakken, zeg maar. Gaat ons ziekenhuis hoogstwaarschijnlijk daar ook mee verder om te zorgen dat onze achternaam niet meer zichtbaar is op de nieuwe passen. Het personeel wordt bespuugd, geslagen en in enkele gevallen zelfs thuis opgezocht. Met deze maatregel zijn ze hopelijk minder makkelijk op te sporen. Maar het is ook gewoon het gevoel van op het moment dat je denkt van oké, ik heb nu een incident gehad. Gaat men me vinden? Wacht men op? Hè? Het wordt ook wel eens tegen gezegd. Ik wacht je op, zeg maar. Waar wacht men op? Is dat dan in het ziekenhuis of is dat bij je thuis? Dus ja, dat speelt wel allemaal mee. Dus het is nog niet eens daadwerkelijk het incident, maar ook het idee dat het kan gebeuren. Arno is teamleider op de spoedeisende hulp en erkent dat agressie vanuit patiënten of familieleden niet nieuw is en er soms zelfs bij hoort. Maar hij ziet dat het aantal incidenten toeneemt. Ja, ik merk wel dat het veranderd is. In de hoeveelheid, in de heftigheid. Maar ook gewoon wij als zorgverleners accepteren het niet meer. Dus we geven ook aan dat we het gewoon dit niet meer willen. En het ADRZ is niet de enige zorginstelling die hiermee een nieuwe grens aangeeft. Want ook ouderenzorg SVRZ overweegt de achternamen van de pasjes te verwijderen. Het beleid is eerder al toegepast bij Zorgzaam. Larissa werkt daar op de spoedeisende hulp. Toen een patiënt uit het ziekenhuis ontslagen zou worden, ging het mis. Op de een of andere manier was diegene het daar niet mee eens. Dus dat was voor hem een trigger om agressief te worden naar ons. Dus diegene had toen een stoel die in de behandelkamer stond, die heeft hij toen opgepakt en naar ons toegegooid. Dus dat was natuurlijk dat was wel echt een voorbeeld van agressie die wij hebben meegemaakt hier. En dat heeft altijd nog wel indruk achtergelaten. Ze is er gelukkig goed vanaf gekomen en tegen de agressieve patiënt is aangifte gedaan. Maar daar is de kous nog niet mee af. Soms kijken ze wel zo naar je pasje of dan zeggen ze hoe heet je ook alweer en dan kijken ze naar je pasje. En daarom heb ik ook mijn achternaam weggehaald. Als ze dat doen, dan vind ik het toch fijn dat er alleen een voornaam bij staat. En diezelfde incidenten gebeuren ook bij het SVRZ. Ja, het uitschelden, maar ook uitspraken als van ik weet niet waar je woont, maar daar kom ik wel achter. Dus dat zien wij wel als bedreiging aan het adres van medewerkers. Ook bij deze zorginstelling heeft het personeel vanzelfsprekend met agressie te maken. Nou, vanzelfsprekend lijkt het wel, normaal vind ik het absoluut niet. Alle zorginstellingen erkennen dat de emoties op bijvoorbeeld de spoedeisende hulp hoog op kunnen lopen. Maar genoeg is genoeg. Wij kunnen het in zekere zin begrijpen, maar er zitten natuurlijk wel grenzen aan. Als onze veiligheid in het gedrang komt, dan dat is natuurlijk wel een grens die wij dan stellen. De zorginstellingen in Zeeland volgen hiermee veel andere ziekenhuizen in Nederland die dezelfde maatregel treffen. De noodaggregaten die het afgelopen paasweekend op Walcheren zijn geplaatst, zijn weer weggehaald. Ze waren bedoeld om de grotere vraag naar stroom op te vangen. De aggregaten stonden in Serrooskerke, Domburg, Westkapelle, Zoutelande en hier in Grijpskerken. Net als met kerst, toen veel mensen gingen gourmetten. De aggregaten hebben het afgelopen paasweekend daadwerkelijk gedraaid om te voorkomen dat er een dip zou komen in de stroomvoorziening. Maar nu is het paasweekend voorbij, veel toeristen gaan weer naar huis en dus kunnen de aggregaten voorlopig weer weg. Voorlopig inderdaad, want er wordt nog gewerkt aan een structurele oplossing. Een nieuw hoogspanningsstation in Grijpskerken, dat moet in 2028 klaar zijn.
Tot die tijd zullen de aggregaten opnieuw worden ingezet als er veel toeristen in onze provincie zijn. Jacqueline van den Heel stopt als Tweede Kamerlid voor de VVD. Het uit Goes afkomstige Kamerlid wordt vanaf augustus directeur van werkgeversorganisatie Viazorg. Van den Heel zegt de Kamer met pijn in het hart te verlaten, maar haar ervaring mee te nemen naar haar nieuwe functie in Zeeland. Het ziet er naar uit dat de eerste natuurbegraafplaats van Zeeland in Kolijnsplaat komt. Als alles meezit, kan daar volgend jaar de eerste persoon op een natuurlijke manier worden begraven. Zo kennen we de meeste begraafplaatsen, met grafstenen netjes op een rij. Een natuurbegraafplaats ziet er heel anders uit, zoals hier in Brabant. Veel groen en een boomstammetje in plaats van een steen. De gemeente Noord-Beveland heeft nu als eerste hele concrete plannen op dit veld, naast de gewone begraafplaats in Kolijnsplaat. We hebben hier de ruimte. Het is een mooie locatie, een mooie omgeving ook, groene omgeving. Dus vandaar dat wij hebben gekozen voor de locatie Kolijnsplaat. Niet alleen boven de grond ziet zo'n natuurbegraafplaats er anders uit dan een gewone begraafplaats, maar ook onder de grond gaat het er anders aan toe. In een gewone begraafplaats in principe alles mag. Qua kist, qua lijm, noem maar op. En een natuurbegraafplaats, daar is dat not done. Geen metaal in de grond, alleen een totaal afbreekbare kist, een lijkwade of een rieten mand. Toch biedt het initiatief van de gemeente Noord-Beveland voor de meeste Zeeuwen die natuurlijk begraven willen worden geen uitkomst. Het veld is niet zo heel groot. En het zou jammer zijn als we zeg maar over 4 jaar of over 5 jaar moeten zeggen tegen de mensen van Noord-Beveland, het kan niet meer. Wij kunnen niet hier alles opvangen van heel Zeeland. Dus ik denk dat dat iets is waar elke gemeente zelf eens heel serieus over na moet denken. Ja, deze begraafplaats is niet voor iedereen, dus aangeschoven is Mercy Kamermans. Ja, Mercy, zijn er nog meer van dit soort initiatieven in Zeeland? Ja, al veel langer dan in Kolijnsplaat is er een plan voor een natuurbegraafplaats in Axel. De provincie Zeeland en ook de gemeente Terneuzen die zijn ook akkoord met dat plan. Dat is overigens van een particulier, niet vanuit de gemeente. Alleen nu is er een omwonende die daar bezwaar tegen heeft. En die heeft een zaak aangespannen bij de Raad van State. Ja, en dat moet nog behandeld worden. Ja, is er eigenlijk wel vraag naar in Zeeland, naar de natuurbegraafplaatsen? Ja, het is zo dat Flevoland en Zeeland de enige provincies zijn in Nederland waar nog geen natuurbegraafplaats is. Maar dat er vraag naar is, dat staat wel vast. Want er is onlangs nog een werkgroep Natuurbegraven Zeeland opgericht. En die willen dus meer aandacht voor het fenomeen natuurbegraven. Die hebben ook alle gemeenteraden in Zeeland een brief geschreven van, goh, zijn er plannen in jullie gemeente? Of denk er eens over na. Ja, en nu zijn ze al die antwoorden aan het inventariseren. Maar dat er mensen zijn die expliciet die wensen hebben, dat staat vast. Dit zijn Frans en Addy Zwijgers uit Wissekerke. Allebei in de 80 en ze hebben goed nagedacht over hun laatste rustplaats. Op een normale begraafplaats, de traditionele begraafplaatsen, dan zie je allemaal die stenen en die paadjes. Dan overheerst meer de dood, als je dan op zo'n begraafplaats komt, dan het leven. En op zo'n natuurbegraafplaats zagen wij dat toch eigenlijk het leven, de natuur, de vogels en eigenlijk de omgeving zo mooi was. Dat vonden we mooier dan al die grafstenen en zerken van hier rust hij, hier is daar. Ja. Zo is het eigenlijk gekomen. Ja. Ik vind daar eigenlijk niks meer op die begraafplaats. Mijn ouders zijn overleden en ik voel daar niks meer van mijn vader of van mijn moeder. Ja, dat is ook een stukje misschien vanuit ons geloof. Dat je denkt van ja, ze zijn er niet meer. En dan denk je toch meer aan het hemelse. Vanaf volgend jaar is er dus een plek voor ze op de natuurbegraafplaats in Kolijnsplaat. Maar dan moeten ze het nog wel een jaartje volhouden. We leven gezond en ik hoop dat het ons gegeven wordt. Ja, tot slot nog even, Mercy. Hoeveel kost het eigenlijk om in de natuur begraven te worden? Nou, over het algemeen is dat wel duurder dan gewoon begraven worden. En dat heeft alles te maken met die eeuwigdurende grafrust die je hebt op een natuurbegraafplaats. En dat heb je natuurlijk niet op een gewone begraafplaats. Daar krijg je meestal na een jaar of 20 weer een brief van wilt u de grafrechten verlengen. Dus eenmalig betaal je meer bij natuurbegraven, maar uiteindelijk is het misschien om het even. Mercy, dankjewel. Om zoveel mogelijk molens te laten draaien, verdubbelt de provincie de draaipremie voor molens. Die premie moet niet alleen molenaars stimuleren, maar de molens ook in goede staat houden.
De verdubbeling is een cadeau van de provincie vanwege het 50-jarig bestaan van de Zeeuwse Molenvereniging. Brassers korenmolen bij Biggenkerke. Al ruim 3 eeuwen is deze molen onafgebroken in bedrijf. Molenaar Sjaak Brasser, de 7e generatie, is maar wat blij met de hogere draaipremie. Ja, alles is ook weer meegenomen, steuntje in de rug. Want molenaars kregen een draaipremie van maximaal €2000. Voor Brasser was dat net genoeg om de verzekering te betalen. Nu het bedrag wordt verdubbeld, zal de molen bij Biggenkerke vaker in beweging zijn. Je kan hem, als er niet zoveel wind is, dat het dus voor de productie eigenlijk niet zo'n geweldige dag is, dan laat je hem gewoon onbelast laat je hem draaien natuurlijk. En dat doe je dan nu wat makkelijker als dat je dat niet krijgt. Het heeft nog een voordeel, want een molen met veel omwentelingen gaat namelijk langer mee. Draaien en in beweging zijn is altijd beter. Het is net als voor de mensen. Het begon vandaag een beetje twijfelachtig, maar uiteindelijk werd het toch nog een mooie dag met zon en stapelwolken en maximaal 17 graden. Morgen een stuk koeler met maximaal 13 graden. Verder veel bewolking en ook kans op een aantal buien. Donderdag belooft ook nog een frisse en grijze dag te worden. Vanaf vrijdag weer meer zon en hogere temperaturen. Tot slot nog eventjes dit, want online vind je bij ons het opmerkelijke verhaal van een opvallende actie van de citymarketeer van Goes. Die heeft namelijk de sinds gisteren meest gehate voetballer van Nederland uitgenodigd om eens langs te komen in de ganse stad. Maar waarom? Nou, het antwoord dat lees je bij ons online in de app of op omroepzeeland.nl. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu van dinsdag 22 april. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.